bed wie net zo lang is. Ik ben 2 meter. Ja, dat kan ik ben 2 meter, dus ik had het bed langer maken en ik had er een twijfelaar van maken en ik had hem omheen gebracht. Ja, ja. En dat had er maar van de wand toen ik 24 jaar ben ik gewoon een hernia geopereerd. Oh, dat was En ik vond het al, een heet bed is dus vreselijk plezierig. Ja. Nou, klaar. Komen we weer in het huis, we sliepen in Alice had daar, dus ik had het bed door in te vallen. Nou, en ik woon eigenlijk toch ergens ha, dus we hebben hier del zet. En zo, ik had er een paar platen bovenop liggen, dus het is voor mij een legtafel. Ja. Maar, als er nu van Hoezer komt, smiet ik de platen eraan, dan gaat er nu van Hoezer. Hartstikke Ik zou mijn kinderkantoor ombouwen tot nu van Hoezers Hartstikke kamer. Nou, Zo even. herkent de Fries waar Terror worden Het heen? lijkt Juliana. Het is Juliana. Ja, dat is. Schilderij van Hendrik Elings. Het is En Juliana. die Hendrik Elings die had de koninklijke familie dus al je maar dit soort portretten. Dus echt dus heel sterk op het. Die ogen komen mooi uit. Hè? Prachtig, hè? Ja. Ik, Want dat was ook haar kracht, hè? Ja. Die menselijke ogen, zeg maar. Ja. en ik ben in Jadri naar het squalen. En dus men die zei, dat kies je net voor jullie. Maar nou ja, daar hong dat schilderij, dat hong als die in het lokaal kwam, dus dat wie 10 meter, wie is 10 meter van het schilderij al. Maar goed, ik vind hem heel nog mooi. wel redelijk acceptabel. Heel mooi, ja. Ja. Ze kreeg bij hem tegen op het paard, nou ja goed, dat had ik dus ombouwd. Maar het verhaal van de hobby, wat ze krijgt in de garage heen, daar is dan dit de resultant van. Oh ja, ja. En dus dat zijn de betonnen poorten van de tafel. Goed, het is altijd hobby geweest, ja? Want mijn activiteit was altijd geweest, ik ga heel lang squallen in. En daarna ben ik Daar komt ze nog wel in de voor. internationale Ik wou nog even je carrière doorlopen, ja. Oké, goed. Het is makkelijk om even door te zien. Dus ik ben wel op mijn eigen plaat.